In de vorige aflevering hebben we natuurlijk het gigantische alien ruimteschip laten neerstorten. Nu is het tijd om te kijken wat voor spullen liggen er in het water. Het zou zomaar eens kunnen dat we natuurlijk een dikke lightsaber kunnen vinden. En misschien ook een mysterieus object. Wat is dit voor alien machine en wat kunnen we daarmee? Je ziet het vandaag. Oh. Oh, wat gebeurt er? Ga weg. Oh, ik ga weg hier. Oh, wat heerlijk om eindelijk weer de zon op te zien gaan, terwijl we niet vastzitten in een alien gevangenis. Jeetje, wat was dat een avontuur, zeg. Oh, mijn hemel. Ja, we gaan straks nog even naar het schip toe, want die is neergestort. En ik ben heel benieuwd, want die aliens hadden lightsabers en rare buitenlandse materialen die we moesten hakken. We gaan straks even kijken of er nog wat in het schip ligt. Maar mocht je het gemist hebben, jongens, afgelopen dagen, die waren heftig. We werden natuurlijk... In het begin hadden we die gevangenen die langskwamen, weet je nog? Toen werden we met z'n allen opgebeamd naar het schip. Zaten we vast in de gevangenis. Maar we wisten via de luchtventilatie te ontsnappen. En zijn we uiteindelijk... Wat zeg je? Achter het bed verstopt. Achter het bed zat het. Dat was echt bizar. En op die manier zijn we uiteindelijk ontsnapt. En hebben per ongeluk ook nog het schip laten neerstorten. Nou, per ongeluk... Die rode knop, hè? Ja, nou, ik dacht, die is voor wel... de schachten openmaken. Oh, oh, oh. Wie zet er daar nou een self-destruct knop neer? Dat is toch niet handig? Nee, dat blijkt. Maar weet je wat ons het meest heeft geholpen? Dit dingetje hier. Oh ja, de onzichtbaarheidsmachine. Boom. Konden we 10 seconden lang onzichtbaar worden. Bob had deze voor ons gemaakt. En we moeten Bob gaan bedanken. Toch? Ja, zeker. Hoe kunnen wij hem gaan bedanken voor deze machine en het feit dat we die twee broers hebben kunnen redden en natuurlijk onszelf ook weer. Hoe kunnen we hem gaan bedanken hiervoor? Aardappels. Ja, weer aardappels. Heeft Bob niet genoeg aardappels? Ik denk dat Bob gewoon altijd aardappelen wil. Hoe meer, hoe beter. Dus ik denk dat we daar gewoon iets leuks mee moeten doen. Yo, we kunnen een verrassing voor hem doen. Dat we gewoon zijn hele huis of zo volgooien met aardappelen. Oh, dat is leuk. Dat hij dan gewoon binnenkomt. Dan gaan we gewoon hebben een list. Ja, wat we kunnen doen. We kunnen vragen aan hem of hij bijvoorbeeld de Hall of Fame daarvoor iets wil bouwen. Om die nog cool te maken. Want we hebben hier natuurlijk de allercoolste kijkers van YouTube. Die zetten wij op dit bord. En natuurlijk ook alle andere coole kijkers die ons kijken. Maar dat we aan hem vragen om dat bord te pimpen. Om daar iets cools mee te doen. En terwijl hij daarmee bezig is, gaan wij dan naar binnen bij hem. En gooien we gewoon zijn hele kamer vol. Oh, dat vind ik leuk. Maar dan moeten we wel een plek hebben waar we dat gaan verbouwen. Want daar hadden we het laatst ook over. Dat we gewoon een soort van aardappelkast maken of zo. We kunnen natuurlijk ook een soort van extensie hier aan de achterkant bouwen. Of dat we hier die kast neerzetten. Het is wel lekker in de buurt natuurlijk. Wacht, waar ben je? Ik ben achter het huisje. Oh, nou, daar kan het gewoon prima, toch? Ja, we kunnen hier gewoon even wat glas omheen zetten. Weet je wat, ik ga wel even wat glas hakken. Tenminste, zand hakken natuurlijk, want je kan niet glas hakken. Zo. Hoeveel van die waterbakken heb je nodig voor je land, zeg maar? Want je hebt toch dat op een gegeven moment dan raakt het water niet meer je vruchtbare grond. Ja, ik weet niet. 5, 7? Volgens mij wel meer richting de 7, hoor. 7? Oh, ik zit trouwens te kijken, joh. Dat ruimteschip zit hier helemaal in stukken in het water. Ja. Oh, wat een mega ding was dat, hè, dat ruimteschip. Ja. Zag je al die voertuigen die erop... Oh, man. Ja, dat was niet normaal. Nou, zie je dan? Nou ja, ik zie dat ruimteschip, maar het is in het water. Het is al half gezonken. Dus ja, daar gaan we straks nog even kijken of we wat kunnen vinden. Ik heb potatoes gevonden. Oké. Voor de farm. Toppie. Dat gaat hij fijn vinden. Dat weet ik zeker. Ik ben ondertussen nog even wat zand aanpakken. Dan kunnen we daar glas van maken. Zo. Ik ben ook benieuwd hoe het gaat met Jep en Lily. Daar zijn we ook al een tijdje niet geweest. Nu we zijn weggeweest naar de ruimte. Ja, we zijn ook best wel een tijdje weg geweest, hoor. Ja, daarom. Maar dat zal wel goed gaan, toch? Bob die heeft daar gewoon zitten chillen. En die zorgt altijd goed voor ze. Ja. Dat denk ik ook. Dus daar heb ik volste vertrouwen in. Ik heb redelijk wat zand. Ik ga nu gewoon het even erin gooien. Ik weet ook niet hoe groot je die kast wil maken. Nou, ik heb het nu al flink uitgebreid. Oh, inderdaad. Dat is groot, maar dat is prima. Want we hebben ook veel aardappelen nodig.
Ja, toch? We moeten wel dan echt zijn huis overspoelen. Overspoelen met aardappelen. Ja, toch? Ja, misschien als jullie ook nog leuke ideeën hebben, jongens. We kunnen kijken of we misschien een hele aardappel makeover kunnen doen. Dat we misschien wat voor leuke dingen kunnen doen. We zouden een schilderij van een aardappel kunnen ophangen. Ik zie een schilderij in de inventory. Ik denk, misschien kunnen we dat doen. We kunnen ze overal op de grond leggen, natuurlijk. Ja, dat sowieso. Ja, ik zit te denken. Zouden we niet, zeg maar, gewoon echt een plek kunnen maken wat op een aardappel lijkt. Dus dat het echt heel groot is. Een mega aardappel in het midden. Precies. Ja, dat kan ook. Ja, ja, jongens, laat sowieso even die ideetjes achter, hè. Hij had toch ook zo'n emerald waar die op was? Zo. Bestaat dat niet in het groot? Kunnen we niet een mega aardappel maken? En die dan zweeft. Op zo'n altaar, wat, ja, ik weet niet wat het precies was, maar dat was wel echt heel vet. Hoe zouden we dat kunnen doen? Ik heb geen idee. Ja, normaal hebben we altijd Bob natuurlijk voor dat soort dingen. Ja, nu moeten we het zelf doen. Nu moeten we het zelf doen. Dan wordt het opeens moeilijk. Nou, ik ben heel erg benieuwd wat de kijkers ervan vinden. Misschien dat we zoiets kunnen doen. Ja, jullie hebben altijd goede ideeën om ons te helpen. Dus daar zijn we ook heel erg dankbaar voor altijd. Ondertussen zit het glas lekker te smelten. Heb jij misschien een Hall of Fame? Hoe had je trouwens hier in gedachten? Want dan kan ik even wat glas neerzetten. Maar ik denk dat ik nog... Ik vind het niet. Nou, weet je wat anders... Doe ik vandaag even dat ik bezig ga met het glas te verzamelen. Ja. Want dan kunnen we even kijken wat de afmeting wordt. En dat duurt toch nog lang. Want anders kan ik nu alleen een muurtje neerzetten. En dat is het. Oh. Oké. Okay. Even kijken. Ja, ik heb zeker een Hall of Fame. Nou, gooi hem eventjes erin dan. Nou, die is heel lief. Die is van Jula. Ik zal even haar naam. En zij zegt... Hey Wouter, Misha, ik vind jullie de allerbeste YouTubers ever. Ik heb zelfs in mijn agenda gezet wanneer jullie video's komen. En ik zit altijd klaar. Oh, ja, ik vergeet altijd. Welke dagen zijn het ook weer? Was het nou... Maandag? Oh, ja, ja, ja. En welke dag? Was het dinsdag? Woensdag? Oh, ja, ja, ja. Vrijdag. Elke maandag, woensdag en vrijdag een nieuwe aflevering, jongens. Dus abonneer zeker om erbij te zijn. Nou, laten we Jula erop zetten. En super lief dat je dat zelfs in je agenda hebt staan. Ja, en we hebben natuurlijk nu dat we Jula uitlichten. En we proberen altijd iemand leuk uit te lichten. Maar we krijgen zoveel leuke comments van jullie. Overal, zowel in de comments als nou, zelfs op de TikTok en whatever. En elke keer als we het lezen zijn we hartstikke blij. Want we vinden het superleuk dat jullie de serie zo leuk vinden natuurlijk. En we doen onze uiterste best om het zo leuk mogelijk voor jullie te maken. En ik heb het idee, ik zit zo te kijken naar die boot... Dat kan ook niet lang meer duren dat we weer naar school gaan. Ja, we hebben al iets gehoord van de Paarse Magier. Nee, nog niet. Maar ik heb het... Ik wil even zijn naam. Hey, hallo. Hallo, Paarse Magier. Nou, ik heb het idee dat dat niet al te lang nog zal duren voordat we daar een berichtje over krijgen. Dus voor de mensen die de Magie Survival leuk vonden, hou zeker een oogje open komende afleveringen, want wie weet krijgen we daar iets meer over te horen. En over school gesproken trouwens, laten we eventjes lekker gaan pitten. We hadden natuurlijk een tijdje geleden deze toffe dingen uitgebracht. De prachtige rugzakken, de blauwe kleinere junior rugzak en de grote zwarte rugzak. Ik zei al, voor extra veel huiswerk, je kan er heel veel huiswerk in meenemen. Nou, alle boeken en zo en mappen. Zo, ja, ik weet nog wel toen ik altijd naar school ging inderdaad. Het zat vol met boeken, dus ze zijn altijd welkom. Ze zijn ook lekker stevig, dus ze gaan goed lang mee. Check ze op woutershop.nl, want ik kreeg vragen van... Hey, hebben jullie ze? Ik weet niet wanneer deze video online komt of ze in ieder geval de zwarte nog op voorraad is. Want die ging heel hard. Dus check het zeker eventjes. En vergeet natuurlijk ook niet, voor al je lessen en zo hebben we ook nog een paar schriften. Die zijn ook bijna op van Jeb en Lily. Kijk hoe leuk de schriften zijn. We hebben de rekenschriften. En de schrijfschriften. Oh, ja, je ziet het niet echt goed. Maar hier zijn gewoon lijntjes. En bij rekenen heb je uiteraard vakjes. De foto's staan op de website. Maar check die ook zeker nog eventjes als jij die nodig hebt voor school. Zullen wij naar het gezonken schip gaan? Oeh, ja, dat vind ik leuk. Ik vind het echt heel raar. Moet je kijken bij de farm. Wat is er bij de farm? Is raar, toch? Ja, nou ja, misschien is het even een bug of zo. Verwerkt dat zo, dat komt wel goed. Ja. Okay. Want ze staan wel goed, toch? Ja, ja, uiteraard. Okay. Je weet toch wel hoe je aardappelen moet maken. Ik ben niet echt een dagelijkse farmbouwer. Nee, ja, dan moet je eigenlijk bij Bob zijn. Ja, precies. Nou, laten we even kijken. Oeh, ik zie al een groot stuk. Ik zie ook een stuk. Zullen we links beginnen? Ja.
Ik weet niet hoeveel er nog over is van alles wat er is gevallen natuurlijk. Want alles is in het water gevallen. Nou, er zal veel geëxplodeerd zijn, dus... Het was zo groot, joh. Het was echt mega. Volgens mij hebben we ook gewoon een heel groot gedeelte niet eens bekeken. Nee, dat in het schip. Oh, wow. Welk gedeelte zou dit geweest zijn? Het lijkt op een vleugel. Ja, een idee heb ik ook. Hallo? Hé, ik zie daar diep in het water. Oh, inderdaad. Oh, dat lijken die motoren. Die zag ik aan de buitenkant. Zullen we daar heen duiken? Ja, 1, 2. Zo. Oh jee, kunnen we daar wel ademhalen? Ik weet het niet, maar besef als alleen al de motor aan de buitenkant zo groot is. Of is het een, of is het een wapen? Ik weet het niet. Het is moeilijk te zien. Oh, wow. Furnaces. Nee. Oh, zit er iets in? Wow. Nee, dat lijkt is lijkt een soort van wapens gaan. Die eronder zitten. Oh, dit is volgens mij ook zo'n ruimteschip. Ja, dit was die megahal waar we in waren, weet je nog? Oh, waar ze allemaal los naast elkaar... Ja, oh, zouden die niet uit het water kunnen vissen? Of is die kapot? Hé! Hey. Wat is er? Oh nee, is die kapot. Wat? Oh, een lightsaber! Huh? Oh ja! Kijk! Wat? Dit is wat die aliens vast hadden! Inderdaad, hoe kan je ermee? Nou ja, ik denk ermee slaan. Wow. Dit is vet. Ik heb een lightsaber. Okay. Ik heb een lightsaber. Ik heb een lightsaber. Hoe dan? Dat die daar... Nou, ik zie verder helemaal niks. Nee. Nou ja, misschien is dit van een ander materiaal gemaakt. Yeah. Dat kan natuurlijk, hè. Ik bedoel, dat je ziet dat heel veel kapot is gegaan. Maar ik weet niet wat voor materiaal dit is. Dat is vet. Ultimate durability. Ja, nou ja, misschien vinden we er nog meer. Ik bedoel, als die lightsabers het overleefd hebben, dan kunnen ze misschien ook nog op andere stukken liggen. Oh, ja, laten we verder kijken. Oh, hieronder. Nou, hier is verder niks. Nee, daar ligt er is wel echt nog... heel veel verloren gegaan. Ja. Nou ja, als je die explosies hoorde, dan zal er ook wel veel gewoon vergaan zijn, natuurlijk. Ja. Hier ligt niets. Dit is echt één brokstuk. Echt, hè? En hierin? Nee, ook helemaal niks. En hieronder? Oh, joh, je kan in... Oh, dit zijn de keukens! Oh, ik kreeg damage. Oh. Oh ja, ademhalen. Hoe vet! De keukens liggen hier gewoon nog. Weet je waar we heerlijk gegeten hebben? Nou, dat was verschrikkelijk. Ja, kleine throwback naar wat we daar aan het eten waren. Nou ja, ik heb liever iets anders. Heeft u iets anders voor mij... bliep, bloep, lap, tjap, tjap, bloep, lap. Begreep die man? Ik heb... Oh! Rotten. Hij kan niet zo goed gooien. Nee. Ja, dan eten we hier toch wel iets lekkerder, of niet? Zeker. Zeker. Oh, ga jij nou een potato eten? Nee, ik bewaar ze voor Bob. Volgens mij heb ik hier toch... Ja, dit is nog het eten dat we hier hadden. Poisonous potato. Oh, die heb je nog. Ja, Rotten Flesh. Oh, ik ook Rotten Flesh. Die heb ik bewaard voor als ik nog honger had onderweg. Nou, laten we kijken wat hier dan nog ligt. Alle brokstukken. Ja. Nee, hier ligt ook niets. Oh, dit is ook weer zo'n vleugelgedeelte, denk ik. Oh, inderdaad. Nou, daar vind je sowieso niet. Want dat was natuurlijk ook niet echt iets. Nee, die vleugels die zaten er gewoon aan om te vliegen. Ja. Nou, wel echt super vet dat we die hebben gevonden, zeg. Echt bizar, hè? Ja, volgens mij hadden we deze stukken en daar links nog niet gehad. Oh. Heel misschien dat er nog een lightsaber ligt. Dat zou wel nice zijn. Ik vind het echt heel vet. Kijk, oh, hier ligt dat ijs. Dat was waar we moesten hakken. Weer? Ja, ik weet het niet. Dat was echt raar, want dat was een soort van spul waarmee we die machine iets lieten doen. Oh, er ligt hier ook iets. Een farm crystal? Wat is dat? Ik heb geen idee. Een farm crystal. Waar ben jij? Het is een raar groen... zwart item. Ik ben hier bij het ijs. Oh, misschien moet ik ook niet op dat ijs staan. Ik weet niet wat het is namelijk. Ja, het is echt raar spul. Kunnen we er niet... dit is ook een hele soort van... Ja, ja, dit wat is denk ik. Dit hier? Dit is dat gedeelte van waar we aan het werk waren. Ik denk dat dit gewoon eruit lekt of zo. Oh.
Wacht, moeten we dat dan niet secure of zo? Ja, ik weet het niet. Ik weet ook niet waarom ze het überhaupt wilden hebben, dat spul. Nee. Maar ook, het was heel raar spul, want het bleef maar groeien. Ja, precies. Het stopte niet. Het kwam gewoon weer terug. Ja. Hier is trouwens nog een laatste ding. Ja, we kunnen het even testen, want volgens mij kan ik het wel gebruiken. Ik kan er rechter een muisknop op doen. Hier is ook weer een ding. Op wat? Op dat wat je hebt gevonden? Oh, hier is ook nog één! Ik heb ook een laser! Echt? Ik heb ook een laser. Ik heb ook een laser. Oh, dat is weer zo'n schip. Ja, ik denk dat ze misschien met die schepen nog probeerden te ontsnappen of zo. Dat daar één persoon in zat. Ja, nou, je het zegt, we zijn verder helemaal niemand tegengekomen. Nee. Nou ja, dat is misschien maar fijn ook. Want ik denk niet dat ze blij met ons zullen zijn, of wel? Nee. Nee, zeker niet. Nou, laten we even kijken wat die farm crystal is. Want ja, oh ja, ik kan het dus gebruiken. Farm. Zou het farm iets te maken hebben met groeien? Nou, dat moet wel. Zullen we het op de farm gebruiken? Misschien is het zelf een soort van eigen grondstof of zo. Dat ze hebben zij geen aardappelen, maar hebben zij iets wat daarin zit? Dat ze kristallen eten. Nou ja, ik weet het niet. Misschien spant het iets. Ja, we kunnen kijken. Ik bedoel, die grond is nu toch helemaal droog en zo. Dus daar kunnen we überhaupt niet veel doen. Wat kunnen we met die lightsabers? Zouden we hier iets mee kunnen leren? Of zijn ze misschien sterk in fights of zo? Nou, ik denk dat we misschien de volgende keer even moeten checken als we bijvoorbeeld gebruiken op een piggy of zo. Of we dan misschien al geroosterd eten hebben. Dat zou echt super chill zijn. Dat is echt handig. Maar hier, de farm. Nee, het werkt nog steeds niet. Ik weet niet wat dat is. Nee. Waarom ik dat opeens niet zo is gebeurd. Zal ik hem hier zetten? Als ja? Zetten of doen? Ik weet niet wat het doet. Ik ga wel... Ja, jij gaat natuurlijk weer aan de zijkant, hè? Oh, oké. Okay. Nou, komt-ie. Oh! Oh, wat gebeurt er? Ga er weg! Oh, ik ga weg hier. Gaat hij om... Huh? Wow! Wat? Oh, dit is weer die particles. Ja, dat is van die machine. Ja. Je had ook van die groene particles. Wat gebeurt er? Wow. Alles groeide. Huh? Oh, is dat hoe ze het lieten groeien? Die crystals of dat ijs of wat ook was. Hé, wat gebeurt er? Laat dit alles door me heen groeien of iets. Het lijkt bijna kropselo. Maar dan in een machine? Kijk nou. Zag je het? Ja, hier, de aardappelen zijn nu al klaar. Wow. Maar blijft het hier gewoon nu staan? Ik heb geen idee. Wacht, kunnen we met de lights... Nee. Nee, kom maar niet in de buurt. Ik weet niet wat er gebeurt. Ik weet het niet of die nou blijft doorgaan of wat er gebeurt. Wow, dit moet Bob zien. Die zal helemaal gek worden. Nieuwe machine. Ja, oh, kijk, nog een keer. Hè? Wacht, ik ga het snel proberen. Werkt het dan nu ook weer daar? Ik denk het. Blijft het nu gewoon altijd op deze plek? Nou, ik had verwacht dat hij gewoon naar beneden zou gaan. Ja, dat ik ook. Gewoon... Maar ja, dit is natuurlijk wel wat er in dat ijs zat, denk ik. Want zijn er zo... Ja, hij blijft doen. Oh, ja. Heel erg sick. Nou, dan kunnen we in ieder geval voor Bob heel veel aardappels maken om hem te verrassen. Want ik denk dat dat een epische verrassing gaat zijn. Dames en heren, wij gaan kijken wat dit ding is en wat het gaat doen en of het uiteindelijk zal stoppen. En we hebben natuurlijk een hele grote prank voor Bob, dus dat gaat hij heel erg leuk vinden. Vergeet niet de rugzakken te checken op watershop.nl en natuurlijk de schrijf- en rekenschriften en de t-shirts en de hoodies en alle leuke dingen die we daar hebben. Wij zien jullie volgende keer weer bij een nieuwe video, want dit moeten we wat beter gaan uitzoeken. Tot dan, mensen. Doei. Ciao.